Zo, even me. Wat is dat nou weer voor klederdracht? Echt geweldig hoor. Ja, hè? Ja, prachtig. Nou, vandaag gaan we... Alles onder de mudder smeren. Oh ja, alles gaat onder de mudder. En die mudder, die hebben we hier achter. Dat is echt Hele mooie mudder. hele mooie mudder. Dat is leem. We gaan leem tegen de muren aansmeren in de woonkamer. Nou, snel naar binnen. Het is koud. Ja. Nou, we hebben het eerst nat gemaakt. Of eigenlijk opa heeft dat eerst nat gemaakt. En dan gaan we het erop smeren. Kijk nou eens hoe professioneel dit gebeurt. Handelarbeid is dit. Nou, we hebben een nieuwe tactiek bedacht. Kijk. Nou, dit kan niet misgaan. Hè? Ja. We gaan alles onder de mudder gooien. Ja. Right. Dit wordt niks. Wat op de grond valt, wordt hergebruikt. We hebben natuurlijk wel eerst de vloer schoongemaakt. Eerst doen we het ruw erop en dan maken we het raadbord nat en vegen we het wat gladder. Hier hadden we de mix eigenlijk wat te droog. Later hebben we dat wat vochtiger gemaakt, zodat het wat makkelijker te verwerken was. Het was al heel leuk om zo samen te kunnen doen. In het begin leek het net niet op te schieten, maar later kregen we er echt wat handigheid in en toen ging het een stuk sneller. Nou, we zijn alweer een stukje verder. We hebben hier een muur af. En die hoekjes, dat zijn de lastigste. En hier staat alweer een kruiwagen klaar. Die haalt mijn vader dan steeds naar binnen. Dan meng ik dat. Dan gooien we het in een kuipje. En dan vanaf daar smeer ik het erop. Nienke doet alle randjes. Dus hier zo. Nou is Nienke bezig. Ja, we vlakken het wel een beetje af. Maar nog niet helemaal perfect. Dat doen we dan later. Als het wat beter de ondergrond gedroogd is. We zijn bang dat we het anders er vanaf trekken bij het glad maken. Maar ja, het wordt wel wat.
De muur die we als eerste hebben gedaan, die was al een stuk droger de dag daarna. Maar ik kon nog wel mijn vinger erin zetten. Ik denk dat het nog heel lang moet drogen. Wij primeren de muren op deze manier. Wat leem in een bak met water. En dat mixen we dan. En dan smeren we dat op de muur als voorbehandeling. Daardoor zuigt de muur niet het vocht van het leem op meteen. En blijft het goed plakken. In het begin maakten we de leem veel te dik aan. Later ontdekten we dat dunner gemakkelijker is. Uiteindelijk hadden we het vergelijkbaar met tegellijm aangemaakt. Dat werkte het beste en zakte niet weg, maar het was wel wat gladder te strijken. Ook ontdekte ik dat het gemakkelijker mengen was met een schep, vooral in het begin. Pas op het laatst deed ik de mixer er doorheen. Bij het kiepen van de kruiwagen in het kuipje deden we de glijtest. Als het als een klont in de kuip gleed, dan was het goed. Dit keer was het nog net iets te droog. Dus dan maar wat water erbij, hè? Nou, zo is die goed, als je dit ziet. En na 3 dagen met leem spelen zien de muren er zo uit. Beetje tegenlicht, dus je kan het niet heel goed zien. Maar ze zijn allemaal hetzelfde. En dat is heel fijn. Er zitten wel bovenaan her en der nog wat gaten die een beetje opgevuld moeten worden. Onderaan hebben we dat al voor het grootste deel gedaan. We kwamen daarachter dat we in het begin de leem eigenlijk iets te dik aanmaakten. En dat het daardoor minder goed bleef plakken. Minder goed verwerkbaar was. Toen we een paar keer per ongeluk wat meer water erbij hadden gedaan, merkten we dat het eigenlijk wat fijner was om het te verwerken. Dus dat zijn we daarna gaan doen. Eigenlijk een beetje de consistentie van tegellijm meer. Nou, dat werkte wel heel goed. We hebben eerst de muren goed nat gemaakt steeds. Met ook een klein beetje leem door het water heen al. Zodat het als een soort primer werkte eigenlijk. En dan hechtte de leem heel goed op de muren. Ja, behalve op een paar plekjes. Daar was de ondergrond van ander materiaal en dat hechtte wat minder goed. Dus dat waren even de lastige stukjes. Maar we zijn wel heel tevreden over het resultaat. We moeten het nog een keertje wat gladder maken. Ja, een keertje een beetje licht opschuren en met een spons eroverheen. Om het mooi glad te maken. En dan hebben we mooie lemen muren in de woonkamer. Ook ben ik op de verdieping aan het slopen geweest. De vloer is op veel plekken verrot en op een paar plekken zit er houtworm in. En ook is die voor een deel scheef en is de balkafstand te groot. Wel 1,20 meter. Daar komen nog balken tussen. En een nieuwe vloer, die komt erop voordat we de slaapkamers kunnen bouwen. De planken zaten gigantisch vast, maar uiteindelijk lukte het om ze los te krijgen. Meestal moest ik de plank over de spijker heen trekken. De spijkers die bleven staan en de plank die ging er gewoon overheen. En uiteindelijk kon ik dan de spijkers eruit trekken. Dat waren nog vierkante spijkers
die wel gesmeed leken te zijn. Die kon ik uiteindelijk wel meestal uit de balk trekken. Daarna gooide ik alles naar beneden en kon ik vanaf daar mooi naar buiten op de aanhanger brengen. Hier zat eerst de trap, dus dat gat kon ik er mooi voor gebruiken. Het onbehandelde hout hiervan heb ik bewaard en daar gaan we of nog iets wat van bouwen of het komt in de kachel.